Ja, wij waren hier voornamelijk om te spreken over het nodenonderzoek wat wij gedaan hebben op de 6 eilanden. Omdat we na de COVID-pandemie hebben gezien dat we heel erg hebben moeten opschalen in met name de sociaal-economische ondersteuning die we op de verschillende eilanden hebben gegeven. We hebben met name voedselhulp verleend tijdens de COVID-pandemie. En tijdens dat programma kwam heel erg aan de orde dat er ook bredere noden zijn. En die hebben we aan de hand van een nodenanalyse per eiland in kaart gebracht. Nou, er waren ook veel vragen van de zaal wat betreft uw presentatie. Wat vond u van de vragen en ook de interesse in de zaal in wat u heeft gepresenteerd vandaag? Nou, je merkt dat het heel erg leeft. Hè? Dat zeker ook nu met de stijgende prijzen en door de impact van COVID is natuurlijk de armoede veel meer blootgelegd. En is er ook veel meer behoefte aan inzicht in hoe die noden op de verschillende eilanden zijn en zich hebben ontwikkeld. De laatste jaren waren ook grote uitdagingen van Venezolaanse vluchtelingen. Wat was uw ervaring met deze soort casus die in de eilanden voorkomen? Vooral op Aruba, maar ook in Curaçao. Er zijn ook verschillen in de manier van aanpakken op deze problematiek. Ja, wij kijken als Rode Kruis naar de meest kwetsbaren. En dan maakt het ons het maakt ons niet uit welke status mensen hebben. Dat vragen we ook niet, want als je honger hebt, dan maakt het niet uit of dat je een inwoner bent van Aruba of als migrant op Aruba bent aangekomen. Dus die hebben integraal in onze hulpverlening gezeten. Maar net zo goed mensen die gepensioneerd zijn en hier rond konden komen of mensen met veel kinderen, gehandicapten. Dus alle kwetsbare groepen hebben we in onze hulpverlening meegenomen. Zien we meer van de Nederlandse kant van de Rode Kruis op ons eiland in de toekomst? Nou, wij werken, de hulpverlening op Aruba wordt bepaald door het Arubaanse Rode Kruis. Het is een zelfstandige vereniging met een eigen bestuur, eigen vrijwilligers, eigen ledenraad. Dus vanuit Nederland proberen we te helpen met technische ondersteuning. Maar de operatie en de noden, de hulpverlening, wordt heel erg op het eiland gekeken wat nodig is. Samen met de overheid en met andere partijen om daar op in te spelen. Dat doen we niet vanuit Den Haag. Als het Rode Kruis Aruba noden identificeert, dan kunnen ze bij ons daarvoor aankloppen en dan gaan wij kijken of dat we daar de middelen of de kennis voor kunnen organiseren om die noden te ondersteunen.